we gaan doen met die caravan, dat is, we gaan hem door een groot waterrad laten voortslepen op de achtste dag. De caravan die zal een stuk rijden over de kelders. En puur op waterkracht en op de kracht van bewoners uit de buurt. Want de bewoners die gooien met emmers ze water in het vat, wat uiteindelijk de caravan gaat voortslepen. Dus in feite is de caravan een van de vele dominosteentjes die op de achtste dag zelf, op 8 juli, in de stad te zien zal zijn. Het meeting point, dus dan kwam je een meter of 6. Ja, nou zit hij wel... Dus nou komt hij wel wat verder nog. Verder weg. Dan schiet hij over Jimmy's heen. We hebben dat zelf bedacht om op die manier eraan mee te doen, omdat een caravan altijd een beetje een verbindende functie heeft. Vooral in een buurt als Hecht ter Schieringen, waar toch veel armoede is. En na de achtste dag zal de caravan ook ingezet blijven worden als een soort buurtcaravan. Ik hoop dat de caravan een verbindende factor in de wijk blijft. Dus dat mensen erop afkomen en dan denken van, goh, eigenlijk woon ik toch best wel in een hele leuke buurt. Op de achtste dag gebeurt er heel veel. Het zijn eigenlijk allemaal verschillende schakels die gezamenlijk achtste dag vormen. En die schakels die zetten elkaar in beweging. Het is eigenlijk domino, maar dan met objecten, met performances, met gedrag ook. En gezamenlijk vormt dat een enorme kettingreactie in de binnenstad van Leeuwarden. Naast de caravan hebben we ook een ander onderdeel en dat is het recht. En het recht is eigenlijk is ook actiereactie. Het gaat erom dat een vrouw iets heeft gedaan in reactie op iemand anders en zij wordt daarvoor aangeklaagd. Dus het gaat eigenlijk over menselijk gedrag en wat de gevolgen daarvan kunnen zijn voor iemand. Het is een voorstelling over de grenzen van het eigen rechterspelen in een democratische rechtsstaat. Heel belangrijk. Want deze mevrouw woont op een woonboot, die is aan het ontbijten, wordt dan gestoord door iemand die de deur forceert om in te breken. Zij pakt een pook en slaat de inbreker. En dan zegt de officier van justitie, mevrouw, u bent in uw verdediging te ver gegaan. Ik ga u vervolgen en ik eis die en die straf. En dan kom ik als advocaat en dan zeg ik, your home is your castle. Ze was in haar private domein. Wordt daar overvallen, heeft het recht tot afweer van onrecht. Hij is gevraagd om muziek uit te zoeken om bij het recht op de achtste dag de achtergrondmuziek daarbij te verzorgen. Ik zit in het begin op een praam en die wordt voortgetrokken door zwemmers in het water. Aan de hand daarvan kwam ik op een stuk wat hymnus heet. En ik dacht van dat past heel mooi bij het nog vertwijfelde van waar gaat deze rechtszaak heen? Wordt het wel of niet vrijspraak? Wat komen er allemaal voor emoties boven? En dat komt heel mooi in dit stuk naar voren. Dit past er gewoon prachtig bij.